Nou, hou je vast. Oh ja, dat zegt hij wel vaker. Op een zondagochtend, een jaar geleden, dacht ik van, ik maak iets aparts maatje. Nou, dat kom ik ineens op dit idee. Laten we zeggen, dit is van een Grutte pladbodem. Die kan van een Lemster Aak wezen, of een Botter. En dit is van Tjalk, dit model. En dit zijn de typische switches voor het jotters en Friese jachten. Die zijn voor de serie, hier kan je dus een lekkere borrel opzetten of een bos bloemen of... Niet te veel geheimen vertellen, Jan. Nee. We willen geen prutswerk, want hij is altijd heel precies. Het model, het creëren, het uit een plaat een product maken. Hè? En elk product is weer op zichzelf staand. Alhoewel ze op elkaar lijken. Maar als je ze goed bekijkt, zijn ze allemaal weer verschillend. En dat is met ons mensen ook zo. Hè? Onze emoties zijn ook niet altijd dezelfde. Dit is gewoon leuk. Het is alleen jammer dat Jan er af en toe bij is. Maar ja, ik ben steeds bij hem op bezoek, hè. Je hebt wel een bijzondere vreugdskip, begreep ik. Ja, al lang. Ja, dik 40 jaar. Ja, meer. We nodigen wel apart van elkaar en met elkaar meegemaakt. Ja. En dat geeft vaak een verbinding zonder woorden. En we hebben allebei ook heel lang in hetzelfde werk gezeten. Dat is het renoveren en restaureren van klassieke zeil- en motorjachten. Dus er is altijd ook uitwisseling van ideeën en methodes en systemen. Hier, brand je vingers niet. Ja, wat bij mij een belangrijke rol speelt is natuurlijk de muziek. En dan ligt mijn hart en ziel, dat vind ik machtig. Jouw merk van de muziek? Niet het maken, maar wel het waarderen. En de muziek van Jan, hoe is dat? Knap. Knap dat hij doet, knap dat hij het nog steeds doet. En knap dat hij uit zo'n groot instrument toch de vrolijke klanken kan uithalen. Deze adem, als ik dit doe, gaat hij automatisch verder. Dick die heeft muziek van Parkinson. Dus dat is wel handig. En ik heb ook een hele nare kankersoort onder de leden. Dus dat geeft elkaar ook, vinden ook veel steun bij elkaar. Dat speelt ook nog wel een rol. Het gaat niet aan onze deur voorbij, de gezondheid. Nee, maar iedereen krijgt een deel. Ja. Dus, en daar moet je mee dealen. Het leven krijg je. Ja, je moet ook zien wat je gehad hebt, hè. Dus daar kan je ook opteren en van genieten. En wat er dan nog bij komt, nou, pluk de dag, hè, maak er wat van.